dankjewel. Jullie hebben een goed nieuwskaart voor mij. En jouw vriendin doet de Millennium Loop. En ze wordt gesponsord, mag ik hopen. Ja. Heel goed. En wanneer, wat denk je dat ze gaat binnenhalen? Dat weet ik niet. Maar ze gaat enorm haar best doen natuurlijk. En jullie hebben allemaal een Millennium kaart. En ook allemaal voor mij. Nou, laat even kijken. Ja, ja, super. Hartstikke goed. Dankjewel. Ja, natuurlijk zou het heel goed zijn als mensen in Afrika, je moet natuurlijk weten dat mensen hier in Elst hun zo willen helpen. Dus de volgende keer dat ik in Afrika ben, ga ik in ieder geval over jullie vertellen. Is dat wat? Want weet je, het is ontzettend fijn om te weten als je het moeilijk hebt, dat je er niet alleen voor staat. Dat er mensen en kinderen aan de andere kant van de wereld zijn die gewoon aan je denken. Dus dat vind ik wel echt heel erg bijzonder. En jullie hebben ook heel erg bijzonder. Ja, super. Dankjewel. Oh, dank. Ook de Millennium Loop. Ja. Oh, leuk. En jij hebt goed getrommeld. Ja. Ja, ja. Als je nog straks een goede nieuws door wilt geven, dan mag dat best hoor. Oh, en ook nog goed nieuws dat je moeder in het ziekenhuis lag en beter was. Dat is ook wel heel fijn. Dankjewel. Kijk, heel leuke vakantie gehad. Steeds meer kinderen naar school. Dat is heel erg belangrijk. En weet je wat ook belangrijk is? Er gaan steeds meer kinderen naar school, maar soms is er maar één leraar voor 100 kinderen. Dus dan zit je wel op school, maar dan leer je niet zoveel. Dus daar zijn we ook nog niet helemaal waar we bezig moeten. Dus hartstikke goed dat je eruit gezet hebt. Meedoen met de Millennium Loop. Heel goed. En nog één. Nee. Oké. Nou, heel erg bedankt voor al dat goede nieuws. Ik ga het op mijn bureau leggen in Den Haag. En elke keer als ik een beetje somber ben, als ik denk, oh, schiet het wel op, pak ik gewoon een goed nieuwskaart van jullie. Dank jullie wel. En ook erg bedankt voor het zingen. Dat was super. Dank je wel. Hey, dank je wel. Heel graag gedaan. Dank je. Dank jullie wel. Staan we op de foto of moeten we nog... Dat is wel leuk, hè? We staan erop. Heel goed. Een rondje over. Ja, leuk. Ja. Laat er maar een beetje achteraan. Mag er nog een beetje, maar goed meisje worden.